Buiten de krijgsdans, binnen de bingo. 1742. Feest in de Molukse wijk van Capelle aan de IJssel om te vieren dat 65 jaar geleden de Vrije Republiek der Zuid-Molukken werd uitgeroepen. Wij zijn een volk met een eigen taal, een cultuur en een eigen identiteit. En juridisch staat is het gewoon een gegeven feit dat zelfbeschikkingsrecht hebben we inmiddels. Het is slechts een formaliteit nog. De Molukkers kwamen in 1951 per schip naar Nederland. Ze hadden het leger van Nederlands-Indië het kneel gevochten tegen de Indonesiërs. Ze zijn na de Indonesische onafhankelijkheid niet meer welkom in eigen land. En in Indonesië die naar de buitenwereld toe hamert op het feit dat zij hun motto is eenheid in verscheidenheid. Vrijheid van meningsuiting. Oh man, mooi maken ze daar reclame voor. Maar hij is gewoon een vlag en vertel je wat het betekent, dan word je opgepakt. Ooit werd de Molukkers een vrij ambon beloofd. Nederland zou ervoor zorgen. Een belofte die ze in de Capelse wijk nog niet zijn vergeten. En alles wat de Nederlandse regering heeft toegezegd, is niet nagekomen tot nu toe. Maar wij hebben rechtmatige recht op die onafhankelijkheid, omdat dat bestaat. Ja, het leeft heel erg. Het leeft niet op dezelfde manier als de eerste generatie. Want die werden volop genept natuurlijk. Wij zijn hier geboren en getogen. En dan met wij bedoel ik, ik ben derde generatie Molukker. Geboren in Nederland. Maar het leeft wel, omdat zeker wat ik net zeg, we hebben onze eigen taal en onze eigen cultuur. Maar als ons volk daar op de Molukken zich beweegt, dan zijn we er.